zijn een documentaire aan het maken over poëzie in Friesland. Dus ze willen wel dingen filmen en dat komt dan op televisie. Ja, heel leuk. Met allerlei literaire initiatieven, een actief dichterscollectief, een komende en gaande dichter van Friesland die het stevig van hem jaren liet, een literair festival dat weer jaren krijgt, waarin de eerst zien je Frieske dichters op de landelijke tv, een Frieske dichter des vaderlands en als uitsmieter het takkennen onljouwt van de titel City of Literature. Liek het wel als het de poëzie in Friesland het vuur ondersteunen. Mijn angsten veranderden in vuur en we staken alles in brand. Het was nog nooit zo makkelijk om mijn ziel bloot te leggen. Stiert de Frieske poëzie nou echt op het punt vooral te veroveren? Of moet eerst het publiek in eigen provincie nog opwarmen worden? Ik wil in je huid bijten en nooit meer loslaten. Ik wil in je huid schrapen en je beschadigen. Ik wil in je ziel kruipen, in je hoofd sluipen. Ik wil zweten van het zuchten. Ik wil nooit meer slapen. Ik wil alles voelen. Ik vertel je mijn verhalen. Nooit meer alleen hoeven voelen. Verluisteren dat we bestaan. Goed. Laten we de dingen bij hun naam noemen. Boeken zijn graven voor de gedichten. Huizen zijn betonnen tenten. Honden zijn wolven die genoegen hebben genomen met de vernedering. Bidkleedjes doen me denken aan vliegende tapijten. Mariat Almedoen is een Syrisch-Palestijnse dichter. Dit is een goed voorbeeld van hoeveel impact poëzie kan maken op het podium. Want toen hij optrad, heb ik voor het eerst meegemaakt dat mensen echt in tranen uitbarsten. En daar gaat het toch over. Over het vertellen van verhalen. Wie ben jij, wie ben ik? Ja. En wat is er aan de hand in de wereld? Mijn kamer is verliefd geworden op je groene schoenen. Ik verdrink in jou, zoals de Syriërs verdrinken in de zee. Mijn God, zie waar de oorlog ons heeft gebracht. Zelfs in mijn gruwelijkste nachtmerries zou het niet in me zijn opgekomen dat ik op een dag in een gedicht zou zeggen: ik verdrink in jou, zoals de Syriërs verdrinken in de zee. Ja, ik vind dat heel heftig. Dus ja, impact. Elke granaat die op Damascus valt, scheurt een bladzijde uit een boek van Descartes. Toen we geboren werden, was het leven gekleurd en de foto's waren zwart-wit. Tegenwoordig zijn de foto's in kleur en is het leven zwart-wit geworden. Nou, ik denk als er een vluchteling op het podium zou staan om zijn verhaal te vertellen, dat dat ook impact maakt. Dat komen we ook niet elke dag tegen. Maar ja, Rayat is een dichter. Dus die weet het te verwoorden. Die weet het op zo'n manier te verwoorden dat het heel direct binnenkomt. Ik denk dat dat het geheim is van veel poëzie. Dat je het gevoel krijgt dat je opgenomen wordt in een gesprek. Dat je getuige mag zijn, maar dat je ook mee mag doen. En dat je, bij wijze van spreken, die stemmen ook over mag nemen. Dat is volgens mij kenmerk van goede poëzie. Juist die woorden. Juist die omwij. Want anders dan kunnen we wel maar de kop in elkaar omzetten en dan hebben we misschien hier een gotje of zo en dan kunnen we voort en dadelijk. Maar wat moet ik dan? Dus dan ga ik eerst kon zitten en dan ga ik die een hele leven. En dan ga ik alles veel wat er veel. En dat is een heel soort. Eigenlijk te vol, dat ken helemaal net. Nee, juist worden door die omwij. Dat is een soort paard. Dat is de oorlijst. En dat gepiel en die misleidingen en dat. Ja, juist.
Dit is ik. Beeldhouwer. Wittend vooruit. Mij vernuiverend. Altijd. Dij. Alles. Dij. Alles. Vooruit. Wittend. Vormend. Bij. Alles. Dij. Scheppend. Opnij. Ik. Dij. Van oorsprong, we weten dat ook gewoon uit allerlei culturen. Dus is poëzie iets wat je in eerste instantie gezamenlijk beleeft. In een groep. Hè? Het is de stem van de gemeenschap. En er zitten ritmes in die je als gemeenschap ook meedoet. Hè? Dus dat verband tussen poëzie en muziek is heel erg sterk. En dat idee dat poëzie iets is wat op zolderkamertjes gemaakt wordt door eenzame mannen. Kijk, ik bedoel, dat is natuurlijk voor een deel ook wel waar, maar dat is niet de oorsprong van de poëzie. De oorsprong van de poëzie is dat je contact zoekt met de gemeenschap. Ja, dan komen we op het gebied van hoe bescheiden en hoe belangrijk vind je jezelf. Ik ken ook een gedicht opleveren voor de beurs en dat begint hier nou de revolutie. Hier is het. Begint hier de revolutie. En tussen jit is er een pjel, maar rieke kapiteel. Hifkje houten dozen, naaie weerden en thezen. Grien voor doel, giel voor gauw. Rond te vinden wat er wiert dat doet. Bouwen op, brekken maai, verwinnen. Het mooiste compliment wat ik ooit gewonnen heb. Dat is, ik heb zin om tussen de riegels te schreeuwen. Zelf mijn eigen reactie op wat stond schreeuwen best. Dat is denk ik wel het allermooiste als dat van elkaar krijgen is. En dan gaat het net om mij, dan gaat het net om die, maar om misschien wel wat er tussenin zit. Hallo meneer. Waarover wilt u dat ik rap, meneer? Over vuur. Van Leeuwarden tot aan Zwolle tot aan Maastricht blijf ik gewoon schijnen en niet doven als een kaarslicht. En dan bedoel ik de saamhorigheid, de progressiviteit, geen individualisme, maar collectiviteit. Als je het over een historische ontwikkeling hebt, dan begint de Europese lyriek, die begint bij Sappho, 6e eeuw voor Christus, op het eiland Lesbos. Een vrouw die op vrouwen valt en die prachtige liederen schrijft. Ze was een singer-songwriter. En zij zong voor haar eigen gemeenschap onder begeleiding van een lier. Haar eigen teksten, een soort Bob Dylan avant la lettre. En dat was ook poëzie die mensen vervolgens gingen onthouden en nazingen. En die ook levend bleef op die manier. Een van mijn gedichten begint met wildvreemd wie ze net die me het nieuws bracht van die onkomend versterren. Nou, een beetje hertiga-achtig zelfs. Maar hoe dat zo in elkaar oerint en in elkaar valt. I saw the best minds of my generation destroyed. Van Ginsberg. Dat drumstijl en de melodie die tegelijk in die taal zitten, dat houdt mij schreeuwende. Dat gaat heel erg diep volgens mij. En dat gaat terug op lagen die in ons zitten van misschien nog wel voordat de mensheid kon spreken. En de poëzie die appelleert daaraan. De poëzie gaat als het ware terug naar die vroege lagen. Dus die brengt als het weer een bewust contact op gang tussen die ritmische, fysieke kant van de taal en de cognitieve kant. Wis wier, zeg ik jimme, oerskietnis wie ieders takkomst. In het begin wie het beeld, mijn knal verschijnt, dirigent, dualistisch. Ja, ik denk dat het daar voor mij zit. Het is net expliciet, het is het voor en na dat het hoe gevoel gaan kan, maar dat kan snoeihut wezen en hoe observaties gaan.
Het kan relaties lezen tussen beelden en materiaal die op het eerste gezicht misschien neer te krijgen hebben, maar waar het eigenlijk ook gaat. Maar dat er dan toch een associatie of een gevoel bij krijgt dat het messcherp wezen kan of dat het heel zacht wezen kan. Sweet Jane van Albertina Soeboer. Als ze haar blauwe jurk aanloekt, dript het bjem tjoekenhunning. In steende stilte de diepte in. In haar moele, rauwe blom, maar zelfs dat die vreemd wierde insemers die het heen en weer wreeuwt op lavendelwien. De kist gewoon met zo'n paar riegels, kist gewoon heel beeld zien laten. En dus blauw jurk en dan, dat is dan heel, zeg maar, vrij algemeen beeld. Maar dan die tjoekenhunning. Dat is een heel riek. Heel riep, heel oerdadig gast. Sensueel. En ja, dat vind ik prachtig. Ja, als je goed is, just die blauwe jurk is vrij open beeld, dan die bjem met die tjoekenhunning en dan in steende stilte de diepte in. Dus ik geef dat heel, er gebeurt in die 3 jaar regels gebeurt een heel soort. Op haar hoed loopt het zwit cirkels. De scherpte van passie neemt haar jurk mij de viet in. Verlen. Weer een nacht. Het roekt naar parren. De ierde praat stadig op willen. Het hege gas laken te suveroer. Een van de dingen die je van literatuur kunt leren is dat woorden altijd ambivalent en ambigu zijn. En dat mensen soms andere dingen zeggen dan ze bedoelen. En dat woorden soms een aantal dingen, ja, zelfs tegenstrijdige dingen tegelijk betekenen. Dus het gevoel voor ironie, het gevoel voor, voor diepte in taal, dat leer je door literatuur. En dat strookt inderdaad niet met een vorm van debatteren waarin iets A of B is, of wel is of niet is. Ja, Tjoeke-Hunning die dit een BM drept. Ja, of vertellen wat er in omkeert op dat moment of zo. Weer vertrettelijk of zo. Of ik viel er meer heel geil of weet ik veel wat. Ja, dan levert Tjoeke-Hunning die het een BM drept. Dat is bottelijk. Het ziet het roemte. Het swingt. Mensen gaan op zoek naar poëzie bij een trouwerij. Want dan willen ze iets voordragen en dan willen ze een tekst die impact maakt. En ze weten heel goed dat dichters goed kunnen verwoorden. Dus ze zoeken naar geschikte gedichten. Of inderdaad bij een overlijden, bij een begrafenis. Dat zijn gelegenheden waar mensen dus op zoek zijn naar teksten die raken. En waar poëzie blijkbaar is dat het eerste waar men dan aan denkt. Want mensen zoeken vaak gedichten uit dan. Eerst wijkamst, gist hinne. Wetter, ierde. Een stad verdrinkt, een meeske zingt. Alle glorie wordt legende. Druwend op het tij. In, uit. Als je ze neerzet, dichters, op plekken waar mensen dat niet verwachten. Als je een dichter neer zou zetten in de HEMA hier in Leeuwarden. Ik denk dat heel veel mensen dat fantastisch zouden vinden. Een karrenspoor of het begin daarvan op het puntje van mijn dochter. Ik klak 1 keer en nog eens. En uit de vlammen van de vuurpoor springt. Klaar om te rijmen, klaar voor de vrede, klaar de politiek, inderdaad, want het maakt me zeker ziek. En de wind, die laat alle kaarsen vallen. Dat maakt niet uit, want de woorden kan ik niet laten vallen. En je weet het, jongen... Vuurfestival in Leeuwarden. 3 dagen lang staat de stad in de fik, zeg maar. Daarnaast hebben wij ondersteunend een programma met Dichter bij Leeuwarden, waarin de woordkunstenaars in een intieme setting verhalen vertellen aan de mensen. De sterrenbeelden doeken op uit een zee van jacht. Ik zit op een plastic tuinstoel
achterhoes. Schreeuwde Marius, draafde in derde, juster nog. En van een houten skip zie gezegend het eeuwenoude wegen onder het oervlak. Er is een heel bijzonder iets wat woordkunst heeft. Dat is namelijk zeker in tijden van oorlog, of waarin je eigenlijk niet meer echt iets kan zeggen zonder dat je iemand kwetst. Nou ja, dat is tegenwoordig heel veel zo. Dan zie je een tendens naar dat mensen woordkunst, poëzie, spoken word, rap heel interessant vinden. Omdat die mensen juist wel durven te zeggen wat jij eigenlijk niet durft te zeggen, maar wel voelt. En je weet dat ik het zeker harder doe, sorry dat ik eronder breek. Ik kom ook voor het gedachtegoed. Want inderdaad, ja, we zijn perfectionistisch, maar Nederland, iedereen kent het individualistisch. Een van de meest individualistische culturen. Inderdaad, ja, hoe lang kan het nog duren voordat we inzien dat we zijn als een collectief. Dat we samen positief kennen en progressief. In de 18e en 19e eeuw waren dichters zeer gerespecteerde mensen die gewoon onderdeel uitmaakten van de maatschappij. Vervolgens heb je natuurlijk de romantiek gehad, waarin de dichter in eerste instantie een soort eenling zou moeten zijn. Een verstotene, iemand die in zijn eentje schrijft en niks te maken wil hebben met maatschappelijke conventies. En dat is natuurlijk versterkt in de jaren 50, 60. En toen is die enigszins potsierlijke functie van dichter des vaderlands gelanceerd. Een functie die volgens mij op een heleboel verschillende gedachten hinkt. Aandacht vragen voor bepaalde dingen. En dat kan diversiteit wezen. Maar dat klinkt voor dat ik het steeds klinkt als een behind. En dat is juist wat die poëzie goed in is. Net zozeer in dat politieke programma of zo, hè, maar dus als meeske haast hij een eigen programma's af, tenminste dat is het haast. Maar die poëzie die let hem exturen door de musicaliteit van de taal. Dus wat Tjeerd maakt, Bruin, raakt me ook. En dat is juist heel erg... het is heel erg maatschappijkritisch wat hij schrijft, maar ook heel erg ingebed in Friesland en waar hij vandaan komt. Waardoor mensen daaraan kunnen relateren als hij hier iets doet. Het is het beste wat ik haf. Hier kwamen geer mijn lokkig oeren alle keer. Van jeugd en ljocht de skinste dream. Ik jou het wij. En wat de oude taal verstiert, heb ik betocht. De noordelijke cultuur zit in de manier waarop zij hun eigen identiteit vormgeven. Dus het landschap. Het hoeft niet altijd te gaan over het landschap, maar wel hoe dat invloed heeft op hoe je naar de wereld kijkt. En hoe je hier in een niet-stedelijke omgeving bent en opgroeit. En hoe je een gemeenschap vormt, dus ook met andere mensen uit het noorden. En tegelijkertijd, en dat zie je ook als er mensen van buiten, artiesten van buiten bijvoorbeeld hier komen, dan is dat iets wat ze raakt en wat ze bezighoudt en wat ze graag willen onderzoeken. En het is ook nog een door mensen gemaakt landschap. Dus het is ook nog altijd een landschap dat associatie met keiharde arbeid en hard werken en contact van mensen met dieren oproept. Het is vaak poëzie waar een grote leegte in zit. Ruimte. Net alsof je inderdaad als mens niet centraal kunt staan en ook niet hoeft te staan. Sa ben ja rieker als haar steed wel zijt. Haar miene himmerik is dat romme veld. De zang, de gloed, de klaverrook, de zee van het laan die het weeft en tilt. Ik denk dat dat juist heel spannend is om kennis van te nemen voor mensen die daar niet in thuis zijn. Juist ook omdat die verbondenheid met zo'n landschap
iets is waar we juist in deze klimaatonzekere tijden ontzettend veel behoefte aan hebben. Hè? Je realiseren dat je woont in een oud landschap waarin je verbonden bent met de elementen. Ja, dat is denk ik van levensbelang. Als je ziet dat Geert Tichelaar schrijft of Elmer Kuiper schrijft of wat Tjeerd Bruinja schrijft, dan komt het altijd wel terug, maar wel in hun eigen stijl. Het mystieke, waar we toch hier ook altijd wel een beetje naar neigen, dat zit er zeker ook in. Maar dat doen ze allemaal op compleet eigen manier. Dus ik denk niet dat je een stijl kan aanwijzen. De zinne zingt. Een tjokke diese skoot nou oer zee en laan, vergriezen te felle gloede van de dag. De joen wordt klomsk, onwennig, maar men wit. Men volgt troch de loft zijn steile waai. Er is nog hoop. Ik vind het klimaat eigenlijk super positief. Ik ben een soort mensen, een soort naar jonge mensen met een hoop enthousiasme. Die ontiegelijk zin hebben om van alles te organiseren. Er is een naaienclub in Oortocht die ik van alles aan het uitproberen is en aan het experimenteren. Daar maak je vooral met trog in, denk ik. Want taal staat net stil, poëzie staat ook net stil, maar ik denk dat de omjouwing ik net stil staat. En ik zie er wel de aronieren een enorme stijgende lijn in. Ik dwar het net zeggen, maar ik dacht wat te zeggen dat er genoeg Friese dichters best gaan binnen die het op broodniveau schrijven. Ze hebben Hettinga, Albertina Soeboer, maar het ben volle meer, Elmer Kuiper. Gaat dat zo goed met de Friese poëzie? Nee, ik weet, ik lees net genoeg, maar doet ik een periode wel meer lies, mist ik wel eens wat. Het experiment, dat is in de Nederlandse poëzie meer just. Volle, hier wil met de 12. Hoe hier van het spoor aan de ganse reis. Ik had de lucht in West, vertelt hij. Als ik hem instapje bij een oud en blauw verhaal. Schaden, bokjes springen terug de kamer. Zijn eigen schittering. En de hoofd die mag knikken. Inderdaad, want we komen zeker zonder pikken. Want je weet niet, jongen, ik doe het zeker, please. Dit is Omroep Friesland, maar geen boeteberekening in de cheese. Snap je dat? Ik ben geen vies. Maar inderdaad, dit is de... We hebben dat ook even nagevraagd bij UNESCO, die natuurlijk de titel heeft toegekend, een commissie daarvan. Dat die meertaligheid, die bij ons heel belangrijk is, dat echt een reden is en de manier waarop we aandacht besteden aan minderheidstalen. En hoe de literatuur daar ook een belangrijke rol bij speelt hier. Dat echt een doorslaggevende reden is geweest om ons die titel toe te kennen. De provincie die stimuleert er heel erg in. Ik denk, als we zitten als literature binnen, dat je daar een fucking hoog ambitieniveau in gaan matten. We bij meesken op een andere manier nooit denken over hoe kunnen wij wat teweeg brengen. Van bliksem, dan mabbe ik even wat sjenlitten. En het even, dat ben je voor altijd. Hè? Die zit hier, dus je matten wat die teweeg brengen, wat trog in kan. We hebben gewoon die duidelijke projecten. We hebben een creative writing programma wat we willen opstarten. En we hebben dat residentieprogramma. Dat een dichter van hier naar Granada of Iowa, maar net waar je interesse ligt. Er moet natuurlijk wel een inhoudelijke motivatie zijn waarom je naar een bepaalde plek wil. Maar dat kunnen we nu gaan faciliteren. En evengoed kunnen we dichters dus hier ontvangen. Oh, ik heb nog zoveel ideeën en zoveel... Er luidt al een skofke het plan of het idee om op een bierenwaai te tekenen met asfalt of met tarre.
Dat wil ik heel graag doen. Dus misschien komt er bij City of Literature nog wel wat naar voren. Dat is mooi het fietsen, mooi. Zo nou en dan eens even wat mooi krijgt op die snelheid. Er zit nou een gearworking met een architectenbureau om een gedicht inderdaad in de openbare ruimte in een gebouw landen te litten. Nou, dat wil ik volle meer. Rondelijk werkmaatje waar taligheid een rol spelen. Dat wil ik volle meer. Jou mij dan het roer, ik ben moed nog kreftenbrek. Ik zit op dit stuit de dimmen te bek. Waar ben mijn maten op die wilde veert? Waar ben mij die het wind nog rond te keert? Oer viere wilde zeeën zul wij tjen. We zullen Buenos Aires glorie sjen. Gooi dat open en ja, niet Friese voor Friese. Iedereen Friestalig, Nederlandstalig, anderstalig. En dat we al die verhalen horen en al die talen naast elkaar kunnen zetten. En ja, dat we daarmee echt weer leven inblazen. Want ik merk dat belangrijk is, ook voor de nieuwe generatie schrijvers. In Friesland is altijd, maar altijd in het Fries. Ik hoop echt dat er een keer een dichter van Friesland komt. Eigenlijk dat volgende dichter van Friesland komt geen Friese gedichtskroot. Dat zou ik heel mooi vinden. Want het is flauwekul. In Friesland is Fries echt net de enige taal. Dan zou er een potje van mij maken en dan zei ze met oké, een dichter wil hem zelfs vernijen, die had dan tijd nodig. En die moet dan een orenkunstenaar misschien, of een wetenschapper, of waar dan ook, linkt worden. Ik zou in eerste instantie denken aan een wethouder die contact zoekt met scholen in de stad en in de provincie. En eens kijken wat je daar kunt doen. En dan ook voor de Friese literatuur, maar ook laten zien dat die Friese literatuur deel uitmaakt van een grote Europese literatuur. Ik zou altijd bij het onderwijs beginnen. Ik kies net van uitgaan dat die Friese poëzie hem uit haarzelf vernijdt. Want daar is een podium voor nodig. Daar is een publiek voor nodig. Ik heb een publiek nodig. Maar er wordt een heel soort poëzie geschreven. Daar ben ik hartstikke blij om dat het in Friesland zelf, dat het maar teruggaat eens. Ik denk dat die behoefte daaraan groot is. En ik denk dat de rijkdom daarvan ook uiteindelijk door iedereen wel gewaardeerd wordt. Dus nee, ik wanhoop niet. Soms vraag ik me af waarom alles zo ver van mij vandaan lijkt. Wanneer je dichtbij komt, je ongrijpbaar wordt, het kleine me voedt en het grote me onzeker maakt. En wanneer ik het prima vind als je daar blijft staan. Hoe onzekerheid me laat twijfelen, woorden in de lucht blijven zweven, maar nooit bij je aankomen. Hoe ik naar adem snak wanneer ik je loslaat en ik voor het eerst val. Duizenden vragen me gek maken, je lippen niets verraden, maar je mond me toch nog bedriegt. Dat alles weer van voor begint,